Het is tijd voor de sport. Afgelopen zondag werden in het amateurvoetbal de eerste ronde van de competitie gespeeld in de legere klasses. En weer gingen kijken in de vierde klasse D naar de wedstrijd van Heidse tegen FC Maasgouw. En waar Arjen Robbe bij FC Groningen terugkeert, het ook Heidse een verloren zoon die terugkeert op het ANS. Koen Stoop, die er ruim 10 jaar bij Veritas op het zetten, zijn we als aanvoerder het veld oplopen voor zijn ploeg Heidse. En dat vooral bestaat uit een hele grote groep jonge spelers die door de ervaren spits die ook als assistenttrainer aan het seizoen begint op sleeptouw genomen moet worden. De tegenstander van vandaag is geen makkelijke. FC Maasgouw, de visieploeg van Wissem en Toor, komt op bezoek. En dat is een ploeg die de afgelopen jaren vooral bovenin met het gedraaid in die vierde klasse. De gemiddelde leeftijd van FC Maasgouw is echter niet veel ouder als die van Heidse. En net als Heidse het Maasgouw een ervaren aanvoerder in de persoon van Bart Joris. Twee jong ploegen dus die aanvallend willen spelen. Alle ingrediënten zijn aanwezig op deze zomerse middag op het sportpark in Heidse voor een aantrekkelijke wedstrijd. Het is Koen Stoop, het spelertje van de week. De kans geeft om alvast een keer de bal in het net te schieten. En ik beloof alvast dat dat niet de laatste keer zal zijn dat er in het net verdwijnt deze middag. En zoals wel dukker op een zomerse nazomerdag is het best wel druk op het sportpark. Veel mensen die komen kijken naar de eerste toetswedstrijd van Heidse in het nieuwe seizoen. Heidse dat de eerste kans kreeg in het diepe bal van Koen Stoop. Bereikt Binos in de medespeler, maar ook keeper Stef Azakriti is niet van plan om op de doellijn te blijven staan deze middag. En komt op die troot. Aan de andere kant is dit spits Gijs Hanze van Maasgouw. Hanze de slalom door de verdediging her. Zoekt de achterlijn op, maar moet dan ook even terug. Wachten op aansluiting. De komt ook in de persoon van Tuur Gubbels. Gubbels trekt naar binnen en er moet een keer een voorzet gaan komen. Maar Gubbels kiest ervoor om de ruimte te zoeken aan de zijkant. En daar staat Pim Breedijk. Met opkomende bek. De altijd wel een voorzet roet met de hol. En ook hij de bal voor kreeg. Doet bij Jeroen Corbij. Hij kreeg de voet er wat tegen en de bal gaat neven de goal. Dan een keer Heidse droet met een hoge voorzet. En dan gaat de keeper van Maasgouw de bal door. Maar ook Lent Frenke van Heidse kan niet bij de bal. En dan kan er opgeruimd werden en is de kans weer even verkeken. Dan het sloten goed verdedigen aan de kant van Maasgouw. En dan gaat de keeper binnen onder rood. Krijgt de voet er nog wel tegen. En Heidse zit dus Maasgouw onder druk op eigen helft. Opnieuw Daan Engelen voor de zijkant. Engelen met een prima voorzet en de kopbal. Die gaat niet richting de goal. En zo zijn er toch stiekem het kansjes voor Heidse. Terwijl Maasgouw eigenlijk de bal het meer in bezit heeft. En ook aanzet. Er komt opnieuw een kans aan. En dat is de redding van keeper Jasper Bergervoet van Heidse. Die goed naar de bal blijft kijken. 0-0 dus in die eerste helft. En Wim gaat als eerste de band breken. Nu is er een kansje voor Maasgouw. Dat dus veel op de helft van Heidse te vinden is. En Heidse loert dan op de counter. Diepe bal, keeper komt bij de goal en dan is de goal leeg. Wim is eerder bij de bal, wordt dat de treffer, wordt dat het doelpunt. En dan is er een overtreding gezien. En dan gaat de bal op de stip. Het was Daan Engelen die vrij door kon lopen richting de goal. En dan is ook nog de vraag of er natuurlijk een doelpunt onschadelijk gemaakt wordt. Het is een duel tussen twee spelers. En als ze dan de penalty geeft, omdat Daan Engelen er niet meer bij kan, dan kan ze misschien ook wel een rode kaart geven aan aanvoerder Bart Joris. Maar dat lot blijft Maasgouw voor haar gelukkig bespaard. De bal gaat al op de stip en dan vindt de scheidsrechter dat Maasgouw genoeg gestraft is. Het is natuurlijk de aanvoerder van Heidse, Koen Stoop, die de bal op de stip mocht liggen en in zijn eerste competitiewedstrijd voor Heidse mocht scoren. En dat uit er ook. Hel in de hoek geschoten. Keeper Stef Azakriti gaat de gooie kant op. En zit in de buurt, maar de bal is te hel om nog te kunnen pareren. En dan zijn ze blij bij Heidse. Want dan heeft Koen Stoop zijn eerste treffer van het seizoen al meteen achter zijn naam staan. 1-0 voor Heidse. Toch wel een beetje tegen de verhouding in. Want Maasgouw heeft de bal, zoals gezegd, het meeste in haar bezit. En Maasgouw gaat dan nog gelijk naar dat doelpunt op zoek naar een gelijkmaker. Met de bal over de zijkant. Daar is Colin Eijer. Eijer met de voorzet. En daar is de kopbal en een prachtig doelpunt. We hadden een vrije trapper van Jeroen Corbij. Die voor zijn man komt. En de bal onhaatbaar voor de keeper. Bij de eerste Paul binnencup.
Prima kopbal uit het buikje en Maasgouw dus weer op gelijke hoogte. En dus heeft ze maar 1 minuutje van de voorsprong mogen genieten. En het is alweer gelijk. Koen Stoop doolt zijn tegenstander. Stoop, goed kappen van de man, nog een keer goed kappen. Ja, het publiek vindt dit prachtig. Dan de voorzet. En zo weer nog het kansje voor Heidse. Op het laatste moment verdedigd door Maasgouw. Koen Stoop, nu al de publieksleveling van Heidse in het nieuwe seizoen. Achterin moet Heidse echter goed opletten, want ook een Maasgouw alweer. En die hebben een mooie combinatie in hoes. Bal richting de tweede paal, wordt verdedigd. Keeper moet de goal. De bal wordt dan niet goed weggewerkt en binnengeschoten door Bart Joris. De aanvoerder van Maasgouw is met naar voren gegaan. En hij schiet de bal binnen. En brengt dan Maasgouw op voorsprong. 1 tegen 2. En dat allemaal binnen een paar minuten. Want zo lang na de penalty van Koen Stoop zitten we hier nog niet. En Maasgouw heeft de achterstand al omgebogen in een voorsprong. Volgende aanval van Maasgouw in de maakt. Met Gijs Hanze. Drukt liggen, dat is de voorzet in de goal. Dit keer is het Tijn Korsjes die voorzien de man uitkomt en die de bal binnenschiet. En hij scoort de 1 tegen 3. En dan gaat het wel heel vlot. Prima doelpunt. En zo zien we dat bij Maasgouw verschillende spelers in staat zijn om te scoren. 1-3 is dan ook de ruststand. Als we gaan kijken naar beelden uit de tweede helft. Met een gelukje de uitbraak van Maasgouw. Op zoek naar de eindveer. Van Maasgouw is Jos van Rooij in de ploeg gekomen. Dat kan vrij richting de keeper. Maar moet dan terug wachten op aansluiting. En dan komt het shot. En dat gaat voorlangs. Opnieuw een grote kans voor Maasgouw. Dit keer geen treffer. 1 tegen 3 op het scorebord. Is de wedstrijd dan al beslist? Nee, als Heidse nog een keer weer te scoren. En daar komen kansen voor Heidse. Hier staan Engelen op weg naar de goal. Maar dat wordt dan tegengehouden door een verdediger. En dan is die kans voorbij. Maar de scheidsrechter heeft een overtreding gezien. Vrije trap dus voor Heidse. Natuurlijk Koen Stoop in de korte hoek. En de bal gaat net neven de paal. Het scheelt maar heel weinig. Of Stoop scoort de aansluitingstreffer. En als het 3 tegen 2 wordt, dan is de wedstrijd natuurlijk weer spannend. Opnieuw Stoop met een hele vrije pas. Metgenomen door Martijn Vrenken. De kin richting de goal. En dan is de keeper op het iets. Aanname van Vrenken net niet goed om de bal binnen te kunnen schieten. Aan de andere kant weer Maasgouw. Prima voorzet. Keeper zit mis. Bal weggekupt. Shot vanuit de tweede lijn. Net neven. En zo zien we genoeg kansen ook in die tweede helft. Maar vooralsnog geen doelpunten. Diepe bal. En daar komt Heidse weer. Daar komt de kans aan. Daan Engelen moet nog 1 man voorbij. En is dit een overtreding? Het is een overtreding. De scheidsrechter flut. En wat gaat er dan geven? Een vrije trap. Want het was boete. De 16 denk ik. Nee, ik heb een penalty. Strafschop voor Heidse. En dat is een cadeautje. Want de overtreding was boete de 16. Koen Stoop voor de 3-2. En de redding van de keeper. Maar in tweede instantie dan toch binnengeschoten. Doelpunt komt op naam van Michael Nieskes. Die er als eerste bij is om de rebound binnen te schieten. Nadat Azakriti de penalty stopte van Koen Stoop, wordt het dus toch 3 tegen 2. Omdat de invaller van Heidse goed staat op te letten. En dan hebben we nog ruim 10 minuten te spelen. Want er zal ook nog wel het blessuretijd bij komen. En dus maar weer eens de lange bal van Thijs van Montfort. Zeuken natuurlijk naar een van die spitsen. Waar ook in weggewerkt werden. Komt dan bij Koen Stoop. Daar kan Scheet toe te draaien. En dan geen doelpunt. Daar was Heidse heel dun bij de gelijkmaker. En dat was een sensatie geweest. Keeper Stef Azakriti heeft echter een antwoord klaar op dat shot van Koen Stoop. 2 tegen 3 en we gaan de slotfase in van een hele spannende wedstrijd. Kan Heidse nog op gelijke hoogte komen? Weer een keer zo'n lange bal. Is dit een overtreding? Scheidsrechter fluit en is de bal op de stip aan het liggen. Dan is het zowaar de kans op 3-3. Gaat er een penalty geven, want het leek me geen zware overtreding. Nee, een Schwalbe-zetter. Geen penalty voor Heidse. En de vrije trap is voor Maasgouw in de eigen 16. Maasgouw met de schrik vrij, want ze dachten dat ze een penalty tegen zouden krijgen. Colin Eijer heeft de bal en kan alleen door op de keeper. En is dit een overtreding? Scheidsrechter heeft gefloten en kan misschien wel een rode kaart vergeven als de overtreding boete de 16 is. Maar hij kan ook nog een penalty geven. En dat gaat er doen. Hij wies naar de stip. Overtreding weer op de rand van de 16 en de scheidsrechter legt de bal opnieuw op de penaltystip. Dit keer echter voor Maasgouw. En dan meldt zich voor de penalty Sander Reuterink. De invaller achter de bal en hij schiet hem binnen. 2 tegen 4 voor Maasgouw bij het scheiden van de markt. En dan lijkt me deze wedstrijd beslist. Vanaf de penaltystip is het invaller Sander Reuterink die de wedstrijd beslist.
Maasgouw gaat winnen in Heidse. Slotfase van de wedstrijd en het is nog altijd niet gedaan. Dit is de diepe bal van Martijn Vrenke. De vrienden en medespeler komt tot de goal. En vuur langs. Wat een kans was dat voor Philippe Schonkeren. Die door is gelopen, maar de bal niet achter de keeper van Maasgouw kreeg. Maasgouw er nog een keer uit. Verwachten op het laatste fluitsignaal dat nu elk moment zou kunnen komen. Maar er komt toch nog een shot aan en er valt er binnen. Wat een mooi doelpunt van Sjors van Rooij. Ook een invaller aan de kant van Maasgouw. En hij schiet de bal in de kruisingzak. Wat een mooi doelpunt. Misschien wel het mooiste doelpunt van de dag. Komt op naam van Sjors van Rooij. En Maasgouw wint met 2-5. Enigszins geflatteerd van Heidse. Een spannende slotfase zo gevoerd. En Maasgouw die er toch wel verdient met de 3 punten vandoor gaan. Maar ook Heidse hoeft zich zeker niet te schamen voor deze wedstrijd. Dat is proficiat met de overwinning, 4-2. Dat is een goede start van het seizoen voor u. Dat zeker. We kunnen blij zijn met de 3 puntjes. In het begin zaten we nog niet heel lekker in de wedstrijd, maar ja, komen we ook 1-0 achter. Eigenlijk een beetje tegen het spelbeeld in, maar gelukkig maken we heel snel de 1-1, dat is in ons voordeel. Stormachtige 5 minuten, van 1-0 achter naar 3-1 voor. Ja zeker, dat is ook zeker geholpen in de rest van de wedstrijd, want als ze met 1-0 achter de rust in geest, dat had je ook sommige keer. Ja, dan was het toch een heel andere tweede helft geworden en dan had je die een ander spel kunnen gaan spelen. Ik moet zeggen, hebben ze natuurlijk lang niet gevoetbald. En dan merk je dat het eigenlijk een te korte voorbereiding is. Ook veel blessures, is nog met vakantie. Hebben ze met het team nog niet compleet kunnen voetballen. Ook veel blessures. En dan begint ze gelijk tegen Maasgouw. En ja, een goede ploeg. Die blijven heel goed voetballen. En daar had je wel moeite met op het begin. Ik denk, we begonnen goed, scherp aan de wedstrijd. En dan zie je dat hun voetballen toch net wat verder zijn als wij. En dan maken wij nog de 1-0. Normaal gesproken, voor mij met de regels is het gewoon een rode kaart, komen ze 1-0 voor. En dan is het gewoon ja, heel stom dat wij zelf binnen een minuut weer dat het 1-1 zijn. En dan weet ze dat het gewoon een moeilijke middag blijft. En dan maken ze een paar foutjes was in de 4e klas wel eens maken, in de 4e klas niet. En dan komen ze 2-1 en 3-1 achter. En na rust herpakken was heel erg goed. Laat gaat in de tweede helft een beetje vieren. Hè? Dat gaat niet meer vol op aanval, maar dat hoeven we niet dat ze 3-1 voor staan. Ja, we proberen gewoon voetbal in het goed te komen, maar dat lukt dus in de tweede helft ook minder. Maar ze gingen het opportunistische voetballen met lang bal. Daardoor werden het gaat hectischer bij ons achterin, maar op het vrije trappen nou eigenlijk geen hele grote kansen weggegeven. Maar ja, in de laatste 5 minuten maken ze dan toch nog het verschil. Gelukkig neemt ze de 3 puntjes met naar Westerement toe. Uiteindelijk weer een penalty, volgens mij was er niet binnen de 16. Maar dat was een mazzeltje, ja. 3-2 en dan komt ze zo aan nog terug in de wedstrijd. Ja, inderdaad. En ik mis zelf natuurlijk de penalty, dus dat is jammer. Maar gelukkig hij ging er uiteindelijk in, dus dat maakt niet. Hij ging erin, ja. En dan ga je toch met meer mensen voor de bal voetballen. En dan zie je gewoon dat het tegen hun heel gevaarlijk is. En snelle mensen. En dan maken ze nog 4-2 en 4-2. En dat is denk ik heel geflatteerd vandaag. Wie schat er kansen in de 4e klas? Dat is nog lastig te zeggen eigenlijk. Vorig jaar hadden we natuurlijk 4 of 5 andere ploegen erbij. En nu is het toch maar afwachten met wat die nu ploegen en wat die erbij hebben gekregen. Maar vorig seizoen inderdaad, jammer dat we door de corona eigenlijk met zo'n groot seizoen, dat is beëindigd. Maar nu is het even afwachten ook wat de rest er nog bij heeft gekregen en afwachten wat die andere ploegen, wat die laten zien. Je gaat er in ieder geval voor, dat heb ik al gezien vandaag. Dat zeker, we zullen stinkende best doen. Ik wil Geert terug naar Heidse, maar om alleen te gaan voetballen in de 4e en 4e klas, dat zou ik niet helemaal zitten. Dus ik wil jou Geert wat meer kunnen doen binnen het team. En dat als aanvoerder op het veld zijn natuurlijk. Maar ik heb zelf mijn TC3-diploma, dus ik wil in de toekomst ook als trainer aan de slag. En ik dacht, dat is natuurlijk een mooie opstap om bij Heidse in de 4e klas als assistent-trainer te beginnen. Dus ik geef gewoon 1 keer in de week met training en 1 keer in de week train ik voluit. En dan op zondag voetballen en vanuit het veld zo goed mogelijk proberen aan te sturen. Ja, bijzonder een dubbel rol. En is dat voor zichzelf ook wel een aanpassing? De stap maken ze bewust. Dus de wet van tevoren dat het anders gaat zijn. En dan merken ze wel dat het jonge jongens zijn. En dat is wel mooi. Ze willen allemaal. Dat zie je ook op het trainen. Het trainen gaat gewoon heel goed.
Alleen dan ook in de vierde klasse is heel anders voetballen. Dan mogen ze gewoon fouten maken. Die mogen ze vandaag niet maken. Dan kreeg ze gelijk de tegendoelpunten. En vorig jaar denk ik dat hij gewoon heel veel heeft gescoord uit ballen in de diepte. En dat gaat gewoon niet. Die stonden ze gewoon beter opgesteld en dan lukt het niet. En wat wij veel meer moeten gaan doen is gewoon durven te voetballen. Dus gewoon balletjes in de voeten, lichaam ertussen sterk zijn en gewoon doorvoetballen. En de tweede helft gaat dat stukken beter en dan zien ze ook dat we gewoon met kunnen in de vierde klas. Dus ja, het is volgende week weer een nieuwe kans.